kwamen in Kanto. En ik dacht nog even rondkomen op onze... op het goeikamer met de nachtbus. Maar ik geloof het wel, hè? Ja. Die stik beter dan vorige keer. Wie meer rondte. En we lagen beide in het raam onder. Ze konden net uitvallen. En deze hier geen keiharde muziek, maar lachten. Nee. Wel een wanne hier volgens mij op een gegeven moment in. Is dat je het? Nee. Volgens mij hier een wanne in die bus. Of in ieder geval in het dozen misschien onderin. Die gaan de hele tijd keihard door. Nou ja, maar we zijn arriveerd. Ergens in de middel of nowhere op industrieterrein. En een taxi regelt. En dat zullen we eens zien hoe het nou het verblijf is. Het verblijf is, stiet als het goed is, in het water, in de Mekong. Dus ik ben benieuwd. Tje. Het stroomt dus zo. Dat gaat echt een mooie gang. Stroomt dit vet. Dus kijk, een lopende band. Bijzonder. Wel leuk. Ik ben heel benieuwd. Dus de grote vraag is, waar komt het al bij en waar gaat het daarheen? Want het stroomt er hier nooit terug. En ik net een beetje zit, ik een lietsplantje. Maar het goed is, komt hieronder gewoon een complete tuin. Gewoon een complete tuin die je voorbij droogt. Hoe dan? Hoe dan? Als het de hele dag stroomt, waar eindigt het dan? Dan wordt dit zwieren ding erin. Onder terug. Oei oei oei, ga je het pas zien? Dikke vette motor. Dit zijn de grootste pompenbladen die ik ooit wonen. Hoe vet. Cool toch? Is Toosdie tijd voor karaoke. En we hebben een plaatselijke kroeg. We zijn op onze tweede dag in Kanto. En we hebben al onze favoriete tentje om te eten. Dit hebben we gekregen. Een bord vol ries, mooi ui en een knipte carbonade. En een bakje sap krijgen we er gratis bij. En het leuke is, we kwamen hier juist er, want er is hier net heel veel in de buurt te eten. Maar die vrouw hier echt zo, oh help, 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 er zijn buitenlanders. Dus er rap een man erbij en haar man, nou hartstikke lief. Die kent een paar woorden Engels. Die weet nieuwsgierig naar alles. Met waar wij komen. En nou, op een gegeven moment die vrouw hier zoiets van wat een lang verhaal. Ik kom hier, Charlotte, ik wijs het wel om, wat wil je hem hebben. Dus nou, van de morgen waren we helemaal weer blij dat we dat succes hebben. En wij weten wat we krijgen. Een boord vol tenminste, voor maar 24. En het heerlijke goedje erheen, dat is de beste man. Hier al, die verdween even letten, toen kwamen we om. En toen hier er dus even uit, zochten we Nederland laai. Altijd ik hetzelfde als Holland weer. Nou, gewoon superleuk even. Volgens mij heeft hij nooit een buitenlander gehad. Dus dit is gewoon leuk. En het is lekker eten. We zijn momenteel op een fiets. Langs de Mekong. En wat wel heel leuk is, langs al het lawaai, sorry jongens voor het lawaai. Hier langs de diek, ja hier uit al je benden. Maar zo nou en dan roepen ze deze berm gewoon als het regent natuurlijk. Dat we natuurlijk geen op camera hebben, maar met mij nooit alleen maar troep. Even geduld daarbij. Want dan komt er weer een tuin, nou net meer natuurlijk. Wij zijn op de fiets. En hier is een soort van de green te merken, krekkamer bij de vishandel. Nou, een vrouw die hier een stand ziet vol mooi lapen. Vlees, barig en rund. Het ken je al jaar. Fisk. En er is van alles. Bosje blom van hem. Blikje. En zo hier handel. Het gaat hier al jaar maar dwars door de diek. Ze krijgt zie ik weer een scooter maar hier achterop en die heeft dan een paar bamboetakken vast van weet ik hoeveel van 10, 15 meter. Dus
Het is gewoon levensgevaarlijk als dit hier zo dwars door de dik in. En wils gaan wij op je fietsje er terug in. Hier in Vietnam ook geregeld even leuke creaties maken, zodat mensen fatsoenlijk mooi op scooter kennen. En hier is gewoon echt serieus een kruk dan zetten. Maar ik heb het wel een keer een oorvariatie, maar wel heel leuk. We binnen even bij de hondenvaart, die krijg ik de grote Heinekenboot. Het weer al je lachjes in Vietnam. Overal en ergens. Lachjes. Ja, dit zit nog wel krek al achter de BM. Maar de stritten is Erik helemaal vol met lachjes. Ik denk dat hier altijd wel Christus, maar lachjes. Een kroeg met lachjes. En daar een hotel met lachjes. En hier op de bruggen, ik alle lachjes. Ja, is het een mooie dag? Leuk. Shell is er goed bij, zeg je van mooi, het is zo simpel. Een stuk karton en glitzy. Wat een feest. Wat een willen. Wat een willen. We zitten weer op de fiets. En jongens, dit moest ik even van stoppen. Wat een vette lachjes overal. Glitters lieken het wel. Een hele dikje langs. Oeh, daar gaat ze maar op die fiets. En het is best spannend tussen dit verkeer te fietsen. Maar gelukkig heb ik Riek bij me. Mooi beleefd. We staan hier langs de dik. Dan weer een mooie paard naar huis. En die is het Riek, stop. En die stoot hier de fiets al in de berg. Politie. En krijg ervoor, wie er een man die iets raapt. Ik dacht gewoon, hij moet daar horen en hij raapt. Dus ik raap nog gooien we dan. Maar inderdaad, hier 50 meter verderop is die politie. Dus wij de fiets hier stellen. En dan hebben we het dan maar even vregen van, nou, woon je Waarschuwen voor de politie? Wat zijn ze? Drankcontrole. Drankcontrole. Nou, daar zitten we net doorheen. Hebben we nog wel even vregen, zo'n ik checken om uw lacht. Nee, zo. Dus wij gingen gewoon met de politie langs op het fietsje. Zonder lacht. Dus wel perfect mooie fiets, hè Riek? Ik weet net zeker dat ik al een film kan maken hiervan, maar ik liet je mee met onze resort zien. Dat wij nou verblijven. Dit zijn nou ja, leuke huisjes. 1, 2, 3 en dat is die drinkie. En dit is die ervoor. Dit is uw huisje. En daarna hier erachter. Nou, tussenin is een mooie Mekongwetter. En daar is het restaurantje. En best wel grappig op zich hier. Mooie plantjes. Mooie kleurtjes. Geel en roze. Ja, is net eens. Peers, wit, bla bla bla. Nou, en dit is dus het huis. En dit is een heel bijzonder huis. En ertussen is Rink zijn waterflesje er rond uit halen, want die had hij daar vol weer. Wij hebben het enige huis zonder airconditioning. En ik zie hem vertellen, dat is best pittig. Het is momenteel bewolkt. Maar wat je hem net ziet, is dat het zo'n 24 graden is. Het is echt smoor heet. Maar kleren, wij wonen in het Siep en dat ben ik. We binnen hier 24 euro kwijt voor de hele week. Maar leuk om het huis is te weten, het is een stenen voorkant. Maar de rest van het huis is net van steen. Dat binnen gewoon platen. Isolatieplaten. Die er een soort van lekker bezig Rink. Het zijn oorzetten binnen. Maar wel dus grote spleten zou je meer zeggen. En daar zit er gewoon naar binnen. En geen enkele moeder is rucht. Hartstikke idee, hij had een druid ik nog. Applausje voor jij. Goed bezig jongen. Ja, dus het is een bijzonder huis. De kwaliteit, Rien die het zo aardig erger om hoe het erin. Uitje toe, ja. Hoe het bouwd is, hoe verschrikkelijk briek. Er is niks voor terug. Dus ja, die moeder liep terug, maar de balken werd maar ongeveer zit ben ik zo krom als een hispel.
En de riolering is ik net zo goed aansluiten. Want het stonkt de hele nacht en heel vaak naar riolering. Nou, wat hebben we nog meer te zeuren over de Suske? We hebben geen koelkast. En we hebben hier staan een stoel. Dus we kunnen net echt te op het balkon zitten. Het balkon zien wat best wel iets is. Maar klaar, we binnen lekker cheap. En we hebben een dak boven ons hollen. En het is hier lekker stil. Dus dat is ook wel leuk. Maar zit gauw eraan, want ik ben een beetje voort. En het is heel heet dit beton. We gaan naar de, hoe heet het? Eco Garden. Geen idee wat we hier verwachten kennen. Maar, hallo! Where you from? From the Netherlands. We hebben ondertussen een uitles krijgen. Deze jongen die gaat dus helemaal share trof van alles. En ondertussen heeft er op zijn mobiel dat er het vertaalt. Dus hij spreekt iets in het Vietnamees en dan vertaalt er het naar Nederlands. En ze verzamelen dus echt veel video's en filmpjes van mensen oeran ergens waar. Wel heel leuk. En je mooi dus, nou ja, we hebben nog niks over een intree, maar hij vertelt dus van alles erover. En we krijgen eigenlijk dingen te prillen. Dat is wel heel cool. Bean. Bean, yes. Jensies. Hij krijgt al van alles uit over jackfruit en zo. Wow. Hé, en deze, wat is dit hier? Een kalebas. Ik kan het Een kalebas. Een mooie visking in, maar er zit geen haak aan. Maar hij doet even een bledsie daarvan, dat vieze blijkbaar lekker. Dat knoopt hij erom, want ja, oors is het net ecologisch denk ik. En we mooi direct een viskie, dus ik ben benieuwd hoe dit gaat. Mooi dit, hartstikke leuk. En hier Rink heeft toch die favorieten, hè? Ja. Hele dikkertjes. Oeh, wat zit hier een soort. Ja, dit vindt Rink vast een leuk speeltje juist. Of net Rink. Nee. Ik ben bang voor kijkers. Oh, het wie net viskie vangen, het wie kikker vangen. Ja, nou wel. Nou, ik wil het let met de camera. Deze kikker die heeft dus het bledje al te pakken. En dat deed je dan. Maar hij vreet hem wel op. Ja. Is hij los? Nee, hij zit nog vast. Oh, dan met hem vangen zeker. Oké, ik denk dat er iemand pakt en dan moeten we de kikker erin doen. Pak hem jongens. Pak hem. Who wants to have it? Ja, kom dan. Wow. Ja. Oh, pak hem. Ja? Pak hem. Oké. En nou? Zie ben ik zweer nee, dat eruit Elio. Maar ik geloof dat we nou in het bootje mooi. En ik denk in de weg varen. Of net Rink. Ja? Oké, nou, ga nou er eens maar in. Spring er aan binnen. Ja, dan stappen maar in, zo er. Het is wel een verrassend avontuur, hè. En maar die kikkers, jongen, dat wie ik humor. You. Sedap dik. Oké, ik aan de andere kant. Ja. Oké. Wauw. Ja. Oké. Oké. Bye bye. Bye bye. See you tomorrow. Tomorrow. Oké, we gaan beginnen. Dennis. Goedemorgen. Het is nog donker. De wekker ging vanmorgen om 4:30. Dus het is nog wat niet. Want wij gaan maar een tour in een boot. En normaal begint hij om 6 uur. Maar toen wij hem juist besteld, zeiden we, ja, het kan wel. Maar dan beginnen we om 4 uur. Petit. Maar klaar, we stappen direct in het boot. Ja, het is nog echt heel donker. We stappen direct in het boot. En dan gaan we 3 uren over de Mekong.
in de Mekong Delta. En ik ben heel benieuwd. Wij zijn heel benieuwd en we nemen je mooi. Goedemorgen. Is er zin in? Ja. Mooi. Nou. Goedemorgen again. Wij zijn er helemaal klaar voor. En verwacht ziet dat hij hier komt. Nou ja, hij komt er in zijn brede buik en een sliephollen en zit niet over. Nou ja, ik zei. Moeten we die bij de woordje? Ja. Dus die Engels is net hier van heb, maar hij liet dus eruit. Hekken eten. En ik zeg hem al van, dat is mooi, toch? Ja. En hij zei van, wat wil je hem? En ik zei, ja, maar we hebben toch 4 uur nou de tour. Nee, sorry, zei hij. En ik zei, nee, doe hij is juist er echt 5 zijn. Hij denkt even na en is, ja, ik bedoel de 4 uur PM in de afternoon dus, om u eens even wat u te lezen door de tour. Nou ja, daar wien wij dus net. Wij wien er nog 4 uur maas. Dus we kunnen nog een uur, nou ja, dus del ja, maar dat doen we nog natuurlijk net, want we zijn kleer hè. En hoe trekt die hebben dan Wolfert. Dus nog een uurke wachten. Beetje jammer, maar dat uurke hier hebben we koetsen gewoon. Maar goed, we worden verwacht. Nou, dit was wel een spannende vlog. Want je bent alweer. Het is nu 10:06, dus we zo'n nou, we hebben nog een uur op airline. Wat, nou ja, lang te kletsen en lang te draaien. Want Rink viel zich net zo lekker. Dus het is nog tijd om te gaan. Er zijn ondertussen niet 3 meer mensen die mooi gaan. En we gaan het meer. Dus even niks 24 de wekker gaan. Maar we gaan het meer, want Rink ja, die is gewoon absoluut net fit. Die kan heel te doen naar de wc draven, dus dat doen we niet. Dus we cancelen het. Even weg. Dit is mijn hockey. Hier is het ruim. Daar was het al. Boven de straat, beneden de straat. En hier voor mij loopt was Cleopatra. En Rinky. In een capsule. Is er zin in? Oh, nee, zin in. Naar je plakjes eronder aan. En de taxi bracht dus naar deze stritten. En hij zei al, dit klopt net. Er komt ook een auto waar die riet achter het waarom. Maar we zeggen op Google Maps, dit wie toch echt de stritten waar we moesten. Dus toen slikten we wel even op gas, wij komen weer. Hè? Nou, wat we hier komen, dat zul je hem vertellen. Want daar is wel uw verblijf. Lekker hè? En deze eigenaar zei, hij was er eigenlijk wel blij mee dat dit hier weer, want hij zei, dan komt er een kop binnen de mensen. En dan hebben we net volle paddenkikkers. Dus deze auto denkt ik, wat de fuck doe ik hier? Maar ja, ik liet je hem even ons verblijfje en dat is hier correct om het hoekje. Hier zelfs is het nog een beetje aan het meespelen. Het stinkt verschrikkelijk, want al het plastic wordt er gewoon opvikt. Wat een lucht. Nou ja, hier bracht de taxi ons in, hè. En ik ben weer nog de 4 rieden ik. Want we zeggen hier intree of zo. We wisten nog een bijzonder plakje in. Maar ik liet hem ook weer in met de kring en bla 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 bla. Dit is namelijk de intree. Ja. Wij dachten, waar in vreesnaam komen wij. Dan kies je erheen. Dan balansdieren. En dan komt er niet in een hele hele wereld. Het is hier gezellig. Het zijn huisjes. De man is, de jongen is landscaper, een hele jonge jongen. En er zijn al gezellige mensen. Er zijn plakjes waar je zitten kennen, lezen kennen. Dit is een chillruimte. Daar is een chillruimte. Hele bijzondere slierplakjes. Er is iemand die slipt in die tent. Er is in een hammock, in een hangmat hier. Daarboven ben ik zelf.
Daar hebben al iets capsulehokjes, dus dat is de gedientie en daar is het bed, dus het is hier net echt dicht. Dus hier binnen 6 kamertjes. Dan hebben we hier nog de keuken. We hebben ik de vliegtuig nog boven, dus dat is een beetje een nadeel. Maar tussen deze prachtige tuin is dus de keuken, waar we al je gebroek van maaien. Wel heel leuk. Dan scoop ik hier nog even stiekem naar binnen. Hier is ik nog een kamer. Dit is dan de dorm, maar meerdere bedden. En het is weer even wat wennen, maar het is heel gezellig. Echt heel sociaal. Hier ben ik met de domen. Daar is de gedeelde wc en toilet. Dat is even een dingetje soms. Hier even schakelen, dat je net je eigen hebben. En hier is de douche. Ja jongens, dit is ik eens leven. Iedereen denkt me dat we altijd vakantie hebben. Maar ja, dan zie je dus ik even hoe dus vakantieresort eruit ziet. Maar dan heb ik iemand in een hangmat slept. En wij hebben het luxe huisje denk ik. En dat zit hier rug achter. Dus dat is soms een beetje een nadeel dat het rug achter de zielrond is. Daar is nog een huisje. Maar wij hebben de luxe omdat ik nog een bovenverdieping heb. En we hebben een airco. Geweldig hier, hè niet? Machtig. Wel cool. Je moet nog even wennen. Of in ieder geval, Rink vond het wel lastig dat hij net vol privé had. Maar we hebben tenminste gewoon airconditioning. En het is, daar is dus bed. En hier de trap. Hier naar boven. Er is nog een bank. Dat het die skiermaker. Ja. Oh nee, daar nog net helemaal. Nou, hij doet even skiermaatje. En airconditioning. En gewoon hij het bouwt van alles en nog wat hij zien kan. Een jong jonkje. Dus wel heel cool. En mooi mosquito net, want anders is het hier net te doen. Maar nou ja. Dit is ons verblijf weer. Hè. Leuk doe. Wat ben je mooi vet. Wat een gezelligheid op je eerste joentje met het hostel. We hebben eigenlijk van alles gekregen. Jammer genoeg hier met de camera toen net bij. Maar we hebben een bijzondere ooi gekregen. En er zit, ja, als je stil horen, er zit dit in. Ja, geen gieltje meer. Oh, dan giet er hier ook wel wat voor doet. Dit is hoe het moet. Okay, now I feel it. Okay. So serious. Why so serious? Okay. She thinks that Ginny would come. You have a surprise in. Oeh, yeah. You can Er just zit wat eat in. with this soup. Okay, put it in here and just eat. Okay, you can. Yes. We gotta do this. Een heel bijzonder ooi. We can manage this egg. Ik ben heel benieuwd. Alright, am I good, no? Yeah, good. right? Okay, It's just so- kill. Net normaal, wij ben hier krijg de dieke oergong. Oké, ze staan nou stil, maar ze racen de hele tijd. En ik vlieg er tussen terug, maar Rien kwam er maar net doorheen. En even zo'n ijsje aan de overkant van de dik. En toen weer het vrouwtje, die zegt mij voor chef van, ach ja, ze wachten op hem. Ze draaft hij naar Jurkje naar de overkant, pakt Rientje in de hand vast. En die zet hem mooi aan. Dit hier wel op een camera zetten met hem. Maar nee, helaas. Nog een gevaarlijke waakhond hier. Willem? Ja. Dit ga ik net zo vaak in tempels, jongen. Dit is er iemand met een spuitbus al zo'n wiet aan het sprayen. En oren binnen maar een kwastje, het al even een kleur in. Maar ja, ik weet niet hoe gezond het al is. Maar er wordt genoeg wier ook stookt. Sommigen hebben echt 20 dagen in de hand. Dus het roept je net echt naar verf, maar ik denk dat ze de ooit wel vergassen kost. Of net drink.